hele goede avond. Ik zit weer lekker aan de koffie. En dit keer heb ik voor beide koffie een Arrow. Nestlé Arrow. Ja, en er is toch wel iets vreemds aan de hand. Nieuw en een gelimiteerde editie. Je zou zeggen, omdat het oranje is, dan zal het wel naar sinaasappels maken of naar mandarijn of iets dergelijks. Ik denk zelfs nog gekker, misschien wel naar wortel. Wie zal het zeggen? Hun in ieder geval niet, Nestlé. Want het staat er niet op. Gekker is zelfs nog de inhoud, behalve dan de cacao en dat andere spulletje meer. Staat er hier, dat kan ik ook laten zien, even kijken. Ja. Paprika extract. Ziet u wel? Dus ja, dan is het mij de vraag, waar smaakt het dan naar? Hebben we hier te maken met een groentereep? Of is het enkel alleen om de kleur? Vreemd toch? Er zit wel sunflower lecithine in. Normaal is het soja. Is schijnbaar goedkoper, denk ik. En ja, voor de rest is het cacaoboter en voor de rest niet zo heel veel schokkends. Melkchocola 14%, dat is erg laag. Nou goed, laat ik maar gaan openmaken. Ik heb er geen hoge verwachtingen van. Al had ik wel een degelijk soort reepje geprobeerd. En dat had een groene vulling. Maar ja, daar stond ook op dat het mint was. En hier niet. Ja, toch vreemd. Maar het reepje zelf ziet er ook een beetje vreemd uit. Een beetje als een luchtkussen of matras of iets anders. Ik zou niet weten wat. Ja, laat ik het maar open gaan maken en gaan breken. Ja, het ziet er toch oranje uit aan de binnenkant. Nou, de smaak. Zo, dan kan u nog eventjes naar de winkel kijken. Oh, alstublieft. Het ruikt al erg bekend. Nu de smaak. Normaal gesproken is een gelimiteerde editie. Erg jammer dat het maar tijdelijk is. In dit geval vind ik gelukkig niet. U zag het al, cacao is heel erg laag. En dat proef je ook wel. Of eigenlijk proef je hem bijna niet. Nou, waar smaakt dit reepje nou naar? Nou, we konden het eigenlijk al een klein beetje gissen. In ieder geval niet naar wortel. Zelfs niet naar paprika. Maar gewoon naar sinaasappel. Hoe ze het gedaan hebben? Natuurlijk chemisch. Maar het smaakt er wel naar. En wat mij betreft een beetje te overheersend. Met andere woorden, je proeft de chocolade bijna niet. En het lijkt zelfs wel alsof je een beetje een vettige gehalte in je hemel, of in je gehemelte hebt zitten. Ik zal het bijna verspreken. Nee, ik kan niet zeggen dat het een van de sterkste punten is, of een van de sterkste reepjes is van Nestlé. Als ik het een cijfer zou moeten geven, zou het een heel erg laag cijfer krijgen. En dat doe ik ook niet. Dit was Glad & Jealous met een Nestlé Arrow chocoladereep tussen haakjes dan. En de smaak had een smaak van sinaasappel.
Ik dank wel voor het kijken en graag tot ziens. Tadaa.